Hey, wij zijn Headphone. En als we het helemaal juist hebben, dan kijkt u nu naar Toasted. Absoluut. Zeker weten. En ik niet, want ik kijk naar jou. En ik naar jou. Is dat? Ja, ja. Nee. Ik zie dat, maar ja. Ja, you see. Yeah. Waar gaat dit over, heren, dit gesprek tussen jullie? Over onze homoseksualiteit die we hevig proberen te ontkennen. Zodanig dat onze vrouwen het niet kunnen ontdekken. Ja. Dat lijkt me moeilijk als je nu... Als je een vrouw hebt, is dat wel essentieel. Tussen een aantal wanden waar we echt afgescheiden zijn. En eigenlijk krijgen we dan de neiging om elkaar... echt beginnen te bepotelen en echte liefde ontstaat hier zo. Het is niet alleen liefde voor muziek, maar er is nog liefde voor elkaar ook. En je weet, goede vrienden komen langs de achterdeur. Dit kunnen we haast niet meer aan, gewoon. Maar het gaat goed dus? Geen ruzie tijdens de tour? Jullie verbroederen alleen maar meer? Nee. Integendeel, ja, absoluut. Zeker. De tour is al een tijdje bezig, maar ik moet zeggen, we zijn nog niet op de vuist gegaan. Maar ook altijd geen, samen plassen. Altijd samen plassen. Geen harige trek, niks eigenlijk. Wat niet is, kan nog komen, maar het gaat nog altijd graag goed. Graag eigenlijk. Hè. Een keer op de vuist. Hè. Zijn jullie muzikaal ook tevreden over hoe het gaat? Heel erg tevreden, ja. In België gaat het erg goed en we zijn ook heel blij dat we hier op Lowlands, dat is fantastisch als je hier mag staan. Het stond bovenaan op onze wishlist eigenlijk. Qua coolness en aangevinkt is hij, hè? Absoluut. Ja. Ja. En hoe is het bevallen? Jullie hebben een uurtje geleden opgetreden, denk ik. Hè? Hoe was het? We hadden verwacht om voor ongeveer de voltallige 5 mensen te staan. En, maar die 5 mensen bleken heel veel vrienden te hebben. Ja. En, nee, het was echt het was een verrassing eigenlijk. Natuurlijk doe je... geen enkele artiest zal het toegeven, maar voor je effectief op het podium stapt, ga je toch eens stiekem kijken hoeveel mensen er zijn. En 5 minuten voor het optreden stond vol voor het podium. Mensen waren al aan het roepen. Zover we konden zien eigenlijk, ja. We hebben ze proberen te tellen, maar dat is niet gelukt. Jullie kwamen niet verder dan 15. Natuurlijk niet. Ja. We waren niet voorbereid voor verder dan 15. Nee, het was echt wel super. Was het jullie grootste publiek tot dusver, denk je? Dat denk ik niet. Nee, in België hebben we een paar hele mooie plaatsen mogen spelen met ook heel veel volk. En dat was ook plezant, maar het was zeker Nederland, een heel... Voor Nederland hadden we dit absoluut niet verwacht. We zijn hier 300 kilometer van huis of zoiets. Ja. Niet de eerste keer dat we in Nederland spelen, maar toch wel bijna, zo weet je wel. Een beetje de eerste keer. Ja, een klein beetje. Stiekem bijna. Hè? Gewoon zeggen dat het zo is, dan lijkt het nog groter misschien. Ja, hè? Voilà, ja, het is eigenlijk stiekem de eerste keer. Maar het was echt super. In België wordt het heel goed opgepikt en ook in Nederland. En omstreken gebeurt er steeds meer. Mm-hmm. Terwijl jullie muziek toch, als je het heel voorzichtig mag zeggen, het is niet heel poppy, vrolijk en heel erg makkelijk luisterbaar. Het is toch wel iets ingewikkelder dan dat, toch? Hoe bedoel je? Nee, Het is geen Jack Johnson bijvoorbeeld. Nee. Het is misschien inderdaad niet zo dat je vanaf het eerste moment helemaal mee bent. Maar maar we maken gewoon muziek die onszelf heel erg aanspreekt. En waar we alles van onszelf instoppen en hopen dat de sfeer de mensen aanspreekt, dat de nummers de mensen aanspreekt. En we zijn heel erg blij dat kan zo snel. Want inderdaad, zoals je zegt, als we het live spelen, moet je mee zijn. En dat lukt blijkbaar. Is dat verrassend? Je denkt er niet over na. Je maakt muziek en je hoopt dat het geapprecieerd wordt. En als het goed gaat, dan kan je er alleen maar blij om zijn eigenlijk. En over de muziek zelf, wat jullie zelf ook wel hebben aangegeven. Dat de elektronica heeft een behoorlijk dikke stempel op jullie muziek gezet. Hè? Ja. Waar is dat ontstaan in jullie proces als band met jullie muziek? Wanneer kwam de elektronica heel erg opzetten? Omdat je instrumenten ontdekt. Het begint allemaal, je krijgt de gitaar van je pa. Hè, je begint gitaar te spelen en op een gegeven dag krijg je een mini-moog in je handen gestopt. En dan begint het gewoon. Ik bedoel, dan wil je toch wel elk knopje is gedraaid hebben om te weten wat er gebeurt. En voor je het weet heb je nog meer van die spullen. Ik denk echt dat de evolutie van elke band deels aan de mensen zelf ligt, maar deels ook aan het ontdekken van instrumenten ligt. Gewoon.
Dat is super leuk geweest, hè? Ja. Ah, ja. Eigenlijk wel, ja.